Ada 3-5 Asisan Freestyle drukkerij. Haha. Ghetto youth. Ja. En meestal wat zo staan pas. En meestal wat zo praat. Die altijd die soort van zaankracht. Maar je kan waar die rappers alle praat kak. En ik kan zap maar die draai me op een squad bra. En de is final wat ik kan praten. Ze krap een spinal. Ze zeggen raam. Ik kan Sisan. Als je ze ook een rapper wat kan kom je op mijn naam. Alle focus kan net Sisan die altijd alle weten. En ze kom je beat klam. Als je die altijd fucking speeltijd. Als ik zaan alle weten als gereeltijd. Ik zet die rij me op de kop. Laat je shock. Wij zien rappers wat ik maak. Ik als nooit befok. Ik als narrow. Alle praat. Alle weten als je sis bij die zaan bro. En dan zoek kom je rappers allemaal is masselijk. En alle praten meer rijmen. Alle zoek dat. Als ik zaan dat is lijnen. Ja wij zien rappers je kan los alle met bijnen. En alle rappers alle lijkt niet van trainen. En ik kan hoef je eens te praten. Je kan vliegen voor complainen. Is a bloody no. Van die bloody no. Ziek aan de terug. Alle weet ik als te koud. Hoef je eens te praten en die rijmen wat ik float. En alles wat ik maak ik kan het is benauwd. Van ik als kwaad op die beat, ja. Als ik iets maak. Van ik als kwaad op die beat, bra. En ik als als ik iets maak. En ik als kwaad op die beat, bra. Op die hits, ja.